Yo, VacuGamers, Lars hier en welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van Minecraft Survival, hier op VacuGames Reloaded. En jongens, de vorige keer zijn we naar de Nether gegaan op zoek naar meer kwarts voor mijn tempel en puur bij toeval kwamen we uit bij een bastion die ik nog niet geplunderd heb. Nou loopt daar binnen in die bastion een complete verzameling aan pigmen heel chagrijnig te zijn, dus ik weet niet of dat het heel erg veilig is wat ik nu ga doen, maar ik ga het gewoon proberen. Want als je het niet probeert, dan weet je zeker dat het niet lukt. Ik moet proberen om deze figuren van een afstandje dood te mappen, aangezien ik mijn pijl en boog niet meegenomen heb, dus ik moet vanaf hier... Moet ik af en toe een tikje uitzien te delen. En ik weet niet of ik dat op de juiste manier ga doen. Maar we gaan het gewoon proberen. Wacht, we gaan via hier. En dan gaan we via hier. En dan maak ik hier even een gaatje. Kijk. Dan kan ik ze vanaf hier raken. En zij mij niet. Kijk, hoppakee. Ik kan hen tikken. En zij kunnen mij maar niks. Zoek het lekker uit. Wandelende stukken bacon. Kom hier. Doe dood. Doe dood. Oh, hij heeft een pijlenboog. Jij kan me wel raken. Dat is vals, speler. Hij slaat zijn maat. Dat is wel een beetje dom. Hoppa! Hey, jullie daar, in de verte. Ik heb je vrienden vermoord. Kom eens even helpen. Kom eens eventjes. Blijven jullie daar een beetje hangen met z'n allen. Ze gaan allemaal daar naartoe. Kom dan. Kom maar. Varkentje. Varkentje, varkentje, varkentje. Kom dan. Ik daag je uit. Heb ik geen pijl en boog? Oeh, als ik een pijl zou kunnen vinden, dan kan ik in ieder geval één boog schieten. Maar het gaat natuurlijk om die kisten die daar staan, hè. Daar gaat het me natuurlijk om. Wacht, misschien kan ik wel via de onderkant er naartoe komen. Wacht, we gaan het gewoon proberen. We gaan via de onderkant, we gaan ze ondermijnen. Dat is wat we gaan doen. Oh-oh. Oeps. We moeten ietsje lager, blijkbaar. Oh-oh. Kijk, jij mag er niks mee. Nice, oké. Hoe gaan we dit doen? Daar kan het dicht. Zo. Kijk, want hier... Kunnen ze nu niet door. Maar ze zouden wel getikt moeten kunnen worden. Hallo. Erkenen. Kom eens even stoer doen. Wacht, we gaan die vierde onderkant er naartoe. Wacht, we gaan zo. Dit is echt de minst efficiënte manier om dit te doen. Maar dat maakt niet uit. We komen er vanzelf. Deze doen we dan even dichtmaken. Dan kunnen we deze weghalen. Dan gaan we gewoon zo naar die kisten toe. Hoppakee. Dan zijn we hier er nu in. En dan moeten we vanzelf aan de onderkant van die kist uitkomen, zou je zeggen. Even kijken hoor, voorzichtig. Een beetje ruimte maken. Kijk, daar kunnen we dus al zien wat er gebeurt. Maar die kisten die zouden hier ergens moeten zijn. Toch? Of ben ik nou helemaal totaal de weg kwijt? Oh, hi. Hallo. Komen jullie gezellig bij me? Als jullie nou gewoon eens even elkaar doodmappen, hè? Oh, hi. Kus, kom op via de onderkant. Oh, nice. Kom maar, jongens. Ik ben jullie spullen aan het plunderen. Ik zou heel chagrijnig worden op mij als ik jullie was. Kom maar. Hier moeten toch echt wel die dingen liggen ondertussen. Ik zou nu zo'n beetje onder die kisten moeten staan. Kijk, fout. Dat betekent waarschijnlijk... dat daar zo'n kist staat. Wacht. Hoe gaan we dit makkelijk doen? Zo... Ik kan er natuurlijk gewoon inspringen en die zooi weghakken. Dat kan natuurlijk ook, hè. Maar dit is ingewikkelder en daar hou ik van. Kijk. Oké, wacht. Nee, niet zo. Zo. Dan kan ik wel makkelijk bij die kist nu daar. Maar als er per ongeluk 25 van die beesten invallen, heb ik alsnog een probleem. Dus dan doen we hem zo. Dan deze hier, die daar weg. Kijk, dan vallen ze hierin, dan kunnen ze niks. In principe dus. Troep. Oké, I'll take it. Soul speed. Oh, nou, nice. En spectral arrow, soul speed, boots, magma cream. Ach, waarom laten we het ook niet meenemen? Hoppakee, magma cream, magma cream, magma cream. Oh, kijk. En hun overleden grootvader zit er ook in. Nice. Cookbook chop. Pijlen. Nou ja, waarom ook niet? Ik heb een boog. Het is geen goede boog, maar het is een boog. Dus, ik kan vanaf nu ook schieten. Let op. Hoppakee. Dan gaan we naar de volgende. Want er is nog een kist. Een stukje verderop waarschijnlijk. Even kijken hoor. Dit wordt nu wel heel erg onveilig wat ik nu aan het doen ben. Maar ze kunnen hier in principe nog niks mee. Want ze kunnen hier invallen, maar dan kunnen ze niet naar me toe. Waar zijn al die mafkees, joh? Ik hoor ze wel overal, maar ik zie ze niet. Het is niet echt een hele efficiënte manier van doen, Vaco.
is niet echt heel snugger wat je nou allemaal aan het uitvreten bent. Ik heb het idee dat ik daar nog eentje gemist heb. Zodat ik nog een beetje deze kant op moet. We kunnen natuurlijk ook gewoon kijken wat hier te zien is. Want ik kan ze in principe makkelijk aan. Al heb ik niet mijn allerbeste armor bij me. Ik zou ze aan moeten kunnen. Famous last words van de Vaco, ik weet het. Even een klein beetje deze kant op kijken. Kijk wat we hier allemaal nog kunnen vinden. Misschien kan ik hier dan wel weer zo'n onderkant van Gilded Blackstone vinden. En daar zou dan zo'n kist moeten staan, toch? Oeh, nou wordt het link. Nou wordt het link wat ik nou aan het doen ben. Ik hoor ze opgewonden worden. Oké. Weet je wat we doen? We gaan eerst even die kant op. Gaan we even kijken welke ik nog gemist heb. Er stonden er twee, toch? Er stonden toch twee kisten? Of stond er maar één? Oh, hi. Ponk. Ponk. Kom maar. Hoppa. Als ze nou van allemaal vanaf deze kant geraakt kunnen worden. Kom maar, jongens. Hallo. Ik weet dat jullie chagrijnig zijn. Ik weet het. Ik zou het ook zijn als al mijn spullen gejat werden. Maar, hè? Jullie zijn varkens, ik niet. Rappa! Hoeveel van die figuren zijn er ondertussen nog? Kijk, daar staat de tweede kist. Je zou toch zeggen dat ik ondertussen veilig erin zou moeten kunnen, toch? Ik hoor er nog één of twee, maar die kan ik ook redelijk makkelijk aan. Zou je zeggen. Paniek. Want daar komen ze wel aan met z'n allen. Oké, voorzichtig. Voorzichtig. Dat is één. Dat is twee. Eten. En healen. Oh, kijk, al hun kinderen leven nog. Oh my god. Oh, kinderen doodmaken. Onacceptabel. Dan kan ik hem raken op een afstandje. Dat is één. Dat is twee. Het is een klein beetje damage. Het is niet veel. Maar het is allemaal damage die ik van een afstandje doe. En die ik dus niet van dichtbij hoef te doen. En zijn boog gaat trouwens aardig lang mee. Daar ging die. Tik. Tikkie, jij bent hem. Oh, hi. Hier even weer. Kom ik daar even een partij goed mee weg? No! No! Oh my god! Dat was een partij dom! Dit ga je menen! Dit ga je menen! Ik wilde naar een stukje veilig gebied springen! Oh my god, dit is echt een van de debielste dingen die ik in deze hele serie gedaan heb. Excuus voor mijn gedrag. Excuus, dit was echt, dit was niet nodig geweest. Kijk, ik doe veel domme dingen. Maar dit valt gewoon in de categorie zeer bijzonder extreem ultiem dom. Oh my god, nou hopelijk biedt deze minimap me de mogelijkheid om terug te teleporteren. En ja, dat is vals spelen tot de max. Maar het gaat me niet gebeuren dat ik nu een hele aflevering gisteren lang in die nether bezig ben geweest om kwarts te halen. En dat ik dan vervolgens alles kwijt ben omdat ik niet oplet. Dat gaat me niet gebeuren. Dat gaat echt niet. Nee, dat kan gewoon niet. Dat is onacceptabel. Terug naar de nether. En please sta me toe dat ik terug teleporteer. Please sta me toe. Waar is het? Waar is het? Hier. Latest death. Telepoint to waypoint. Oké. Mijn zwaard ligt daar. Dat is echt heel fijn. Degene wat ik ook echt nodig heb hier op dit plekje. Ligt op de andere plek. Dan maar met de pickaxe, I guess. Hoppakee. Oh, mijn spullen. Kijk dan, ze zijn met z'n allen vet chagrijnig. Ik heb in ieder geval de helft van mijn spullen terug. Ja, en je mag het vals spelen noemen hoor. Boeit me helemaal niks. Ik vind het gezegend. Ik ga niet twee stacks aan al die dingen. Ja, gaan jullie nu mijn zwaard bewaken met z'n allen? Vinden jullie dat aardig of zo? Oké. Doe me dood. Dank u. Ze gaan gewoon mijn spullen bewaken. Dat is dan wel weer aardig van ze. Oh. Waar? Hé, als jij nog eens even die zombie pigment doodmapt, hè? Mevrouw de vriendelijke gast. Oh. Hey. Oh, nice. Hij helpt. Dat is aardig.
Come on. Weet je, ik ga mijn zwaard gewoon pakken. Kom uit schelen. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins is heel goed. Hop. Zoek het uit. Zoek het uit. Oké, wacht. Eerst eten. Eerst eten. Om nom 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 nom. Dan mijn pickaxe terug. En dan mijn spulletjes weer terug. Nou kan ik ze pakken. Hoppakee. Come on. Ze zijn er echt nog veel te veel van die figuren. En ik hoor ze allemaal. En er zit er ook nog zo'n ghast in de weg. Natuurlijk zit er zo'n ghast in de weg. Oh kijk, hier zitten ze met z'n allen. Hallo. Hey, doe eens niet. Deze gast heeft een weggetje gevonden, dat is niet acceptabel. Dat is één. Als ik er nog een stuk op 50 gelijk dood kan mappen. Nou, lekker fijn voor mijn XP. Dan heb ik mijn XP ook weer terug. Hoppatee, doe allemaal maar dood. En het complete best hier is opgeruimd. In één keer, kom dan. Level 10 ondertussen alweer. Kom dan. Hallo. Moet ik naar jullie toe komen? Als ik niet helemaal komen, is het te laat, hè? Oké, vet goed. Dan. We zitten bovenop de bastion. Denk ik. Soort van. Maar we moeten naar binnen. Want ik moet zijn stomme kist zoeken. Daar is dit allemaal om te doen geweest. Zo'n stomme freaking kist. Oeh, hier. Kijk, allemaal de spulletjes. Zonde. Zonde, hè. Was dit nou nodig geweest, dit hele avontuur? Ach, wel nee. Gewoon puur omdat de Vaco hebberig werd, hè. Daardoor is dit gebeurd. Omdat ik hebberig werd. En dat moet ik helemaal niet worden. Dat is nergens voor nodig. Ik heb al genoeg zooi. Wacht, eten. Eerst eten. Eerst zoveel mogelijk health. Zoveel mogelijk. En dan kan je eventueel weer gaan kijken vaak waar je uit kan komen. Kijk, hier hebben ze allemaal van die hele mooie lampjes. Ik hoor nog steeds overal van die varkens. En je zou toch zeggen dat ik ze allemaal compleet uitgemoord heb ondertussen. Maar dat is toch totaal niet zo blijkbaar. Kijk, hier is dit gebiedje met die kisten. Hier is deze ellende begonnen. Dus, dan zou ik vanaf hier er ergens in moeten kunnen. Ja, kijk, hier zijn die kisten. Oh, die heb ik al geweest. En deze. Soul Speed. Wow! Dit is alles. Dit is alles waarvoor ik hier gekomen ben. Was dit alles? Serieus? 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 Beetje flauw. Nou ja, het is niet anders, hè. Het is niet anders. Dat is dus wat je krijgt als je hebberig bent. Moet je helemaal niet worden. Is nergens voor nodig. Wees gewoon tevreden met wat je hebt. Hoppakee. Wees tevreden met wat je hebt. Oh, hi. Ja, oh, je spulletjes zijn kapot. Dat is zonde, hè. Dat is balen. Snap ik. Zou ik ook flink zeggen... Hey. Oh, gat. Ah, hi. Waar kom jij nou in één keer weer vandaan? Hoeveel van die figuren zijn hier nog? Oh, hi. Oh, jij hebt een mooi broek. Jemig, die wil ik ook wel hebben. Oh, dat is mijn broek. Hey, mafkees. Hij draagt gewoon mijn broek. Nou, zeg, ze jatten gewoon mijn spullen en ze trekken het nog aan ook. Ik vind dat echt onacceptabel. Kijk dan, jongens, hoeveel zijn er? Hoeveel van die mafketels lopen hier? Want ik heb nu niet echt, zeg maar, de beste armor op dit moment om die gasten ook nog eens een keertje aan te kunnen. Maar ik moet eigenlijk wel via die kant. Ik wil wel kijken of dat hier nog iets van Netherite is of zo. Want als het er is, dan is het natuurlijk zonde om het te laten liggen. Hoe gaan we dit nou weer doen? Hoe gaan we dit handig aanpakken? Hoe gaan we dit veilig aanpakken vooral? Kijk, het veiligste wat ik nu zou kunnen doen, is teruggaan naar mijn huisje. En op zoek gaan naar meer armor. Dat zou het meest veilig en het meest verstandig zijn. Maar ja, hey, ik sta natuurlijk niet bekend om mijn veiligheid en mijn... En mijn handigheid. Dus we gaan het gewoon maar proberen. We gaan gewoon door. Kan mij het schelen. Ik ben toch allemaal levels al kwijt. En als ik mijn zwaard kwijt zou raken. Ja, dat is dan even vervelend. Maar is het onoverkomelijk? Nee, niet echt. Dus. Even kijken. Dat we gewoon nog ergens iets van een ruimte kunnen vinden of zo. Een leuke ruimte waarin we meer van deze zooi kunnen vinden. Want kijk, ik hoorde namelijk nog echt knijten veel. Ik hoorde echt heel erg veel zelfs. Nou is de grote vraag, waar zijn die mafketels? Waar zijn ze?
Wat zit ik nou laag in die bestien of zit ik heel hoog? Ik heb namelijk het idee dat ik heel hoog zit, maar dat ik eigenlijk recht naar beneden moet. Dat idee krijg ik steeds meer, want volgens mij zit ik hier zo'n beetje aan de bovenkant. Want hier is namelijk de basalt. Basalt is echt 0,0 interessant. En hier vlakt het aardig af. Dus ik denk dat ik naar beneden moet in plaats van naar boven. Waar zitten die mafketels dan? Ik hoor ze ook niet. Waar zitten die mafketels? Wacht, ik ga eerst even deze kant op. Kijk eens of ik hier een stukje van een afstandje kan kijken of dat ik die beesten kan zien. Hoppa. Nou. En dan moeten we die kant op, vandaar zit die bestie in. Waar zijn al die varkenbroeders? Want ze liepen met z'n allen vlak bij elkaar. En ze waren niet te zien. Dat is die fucking ghast. Daar zijn een aantal van die hele chagrijnige figuren. Oh, hi. Zullen we tennissen? Auw. Is goed hoor. Is goed. Blaas me op, joh. Kan jou het schelen? Kun jij wat schelen? Een beetje acceptabel gedrag tegen de varken waar je bij. Ja, kijk, ik moet er echt naar beneden. Want dit is de bovenkant waar ik nu zit. Ik moet veel meer naar beneden. Oké, nou dan gaan we dat maar doen, denk ik, toch? Dan gaan we maar een stukje lager. Daar zijn al die varkensdingen. Daar ben ik al geweest. Oh, hier zijn er weer een paar. Oké, heel goed. Hoppa, kom maar. Kom maar, voorzichtig. Tik, tik. Tikkie, tikkie, weer eentje minder. Dat zijn zijn vader en zijn moeder waarschijnlijk. Dood, dood. Dan loopt er nog een kleintje. Oh, dat was geen kleintje, dat was een grote. Come on. Daar nog een grote. Worden die kleintjes ook groot op een gegeven moment? Of? Want ik heb natuurlijk al die kleintjes heb laten leven. En dat de grote nu nog de kleintjes van daarnet zijn. Misschien heb ik dat totaal fout hoor. Kijk, daar is weer zo'n kleine. Een irritante, yo. Hey, kiddo, dus dat. Oh-oh. Oh-oh. Dat is die. Ik heb ze natuurlijk ondertussen al best wel aardig wat klappen gegeven, hè. Dus ze moeten ondertussen redelijk dood zijn. Come on. Hop, doe dood. Je weet dat je het wil. Come on. Irritante, yo. Goed zo. Hop, oké. Nou, gezellig, hè. Hier in de Bastion. Ik vind het echt super chill. Hé, jongens. Ik ga morgen proberen om meer spullen te vinden in deze Bastion. Ik heb namelijk zo'n donkerbruin vermoeden dat er nog veel meer dingen te vinden zijn. Dat doen we morgen allemaal wel. Voor nu wil ik jullie ontzettend bedanken voor het kijken. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor het liken. Abonneer op Vaker Games Reloaded als je dat nog niet gedaan hebt. En auw, laat me met rust. Ik ben mijn outro aan het doen. Zoek het uit. En hopelijk zie ik jullie dus morgen weer terug bij de volgende aflevering van Minecraft Survival. Hier op Vaker Games Reloaded. Mazzel!